Ik ben iemand, net als jij. En ik knok voor wat het waard is, om gewoon te zijn. Het lied Net als jij van Siep van de Ploeg en Hanneke Vulperhorst dat vreed uitkwam, docht het al poerbest. Het stiet al gauw op nummer 14 in de Nederlandse iTunes hitlist en het is al haast 18.000 keer bezien op YouTube. Hanneke is 16 hier en had zoend haar 12e een hassentumor. Nou Hanneke, hoe is het met jou? Nou, gaat nu wel heel goed. Ja, ik voel me heel fit en ja, gewoon goed. Fijn. Ja. En dat is een single wat een succes lijkt te worden, of deze plaat, dat helpt ook wel mooi zeker? Ja, het is natuurlijk wel allemaal nieuw, dat is ook wel eng, maar het is ook wel heel stoer. Mooi, net als jij wil Hanneke een boodschap overbrengen. Ja, dat ieder mens, wat er ook met je is, maar dat ieder mens recht heeft op een plekje in de maatschappij. En hoe je er ook uitziet of wat je ook hebt, dat je er gewoon bij hoort. Dat sprut Siep bot on en boven dat ken hij Hanneke en de familie. Dus ik ga eigenlijk voor het jaar zijn. Ik moest alleen nog wel even de veske jaren. Maar Robert Dorn, dat is de schroever van het veske, die had een heel mooi nummer maken. Dus ik kies iets, ja, de dook aan mij. De organisatie Make a Wish had ervoor zorgen dat Hanneke haar dream uitkomt om deze boodschap uit te brengen. Wij laten dromen uitkomen van kinderen met een levensbedreigende ziekte. En door middel van het downloaden van eigenlijk het resultaat van de droom van Hanneke, hopen wij dat wij nog steeds meer dromen van zieke kinderen kunnen laten uitkomen. En ik knok voor wat het waard is. Ja, het is hartstikke leuk, hè. Ik ging net toch dat het zagrut worden zo. Want het is, wie had Vreed had het pas uitgebracht officieel. Ja, het was eigenlijk voor het bingo. Zie dan dat ik niet zo anders ben dan jij.